Saludos voor de Doha Qatar. Aquí na caminho para Stadion Altumama para juega Holanda contra Senegal. Onde nós topa com o fanático ng Holandees. Kwam aan de saludos para Curaçao. Hey, Nederland gaat dit jaar kampioen worden en we gaan het vieren in Mambo Beach, joh! In Curaçao. In Curaçao, de enige grap prijs van de die buurt. Mattie. Ja toch, we houden van Curaçao, jij de gaat beste voor alles plek. zorgen. Heel simpel. Ja toch. Love Curaçao, bro. Essa aqui estava de ambiente na entrada do estadião. Dentro do stadião, Senegal está a dominar o ambiente durante a inteira juega. Nossa logra de gravar o primeiro gol de Holanda e de forma que o holandês está a celebrar o gol. Mas que perdi toque senegalês a queda animada até na final. Forma que Holanda celebrará a primeira vitória diante do público. Estava com sorte para de mexão, pero solamente para gravação para rádio. Pero estava um privilégio para Dennis Dumfries, aqui bij de FIFA, para me pôr a entrevistar via video. Nou, ten eerste bedankt dat u bent gekomen, want ik heb op Facebook ook gezien dat u een ongeluk heeft gehad. Ik ben blij dat u toch is gelukt dat u toch naar Qatar bent gekomen. Dus vanuit mijn familie ook beterschap gewenst nog voor de komende tijd met uw hand. Dank u. Maar goed, ik ben hartstikke trots dat ik vandaag mijn debuut heb mogen maken op een WK. En het was niet onze beste wedstrijd, ook niet van mijn kant. We waren slordig, vooral aan de bal. Maar goed, het belangrijkste is dat we hebben gewonnen en we gaan nu verder. Toch wil ik u vragen, hoe was uw experience met Inter Milan? Ja, op zich goed. Ik denk dat we begin dit seizoen een moeilijke tijd hadden. En op dit moment we hebben de laatste wedstrijd wel gewonnen, dus dat was een goed signaal. Maar op dit moment ben ik volledig gefocust op het WK en het Nederlands elftal. Dus daarna gaan we weer naar Inter. Zo, wat denkt u voor verdere wedstrijden? Ja, ik denk dat we in het toernooi zullen gaan groeien. We weten dat we vandaag niet op ons best waren. Vooral aan de bal waren we een beetje zoekende. Ik denk in het begin dat we nog een beetje nerveus waren. Maar goed, we hebben het knap omgedraaid en we hebben de 0 gehouden en 2 goals gemaakt, dus dat is gewoon goed. Ik weet niet dat ik hier meer keren kan ben, maar wat denkt u voor uw toekomst? Wauw! Hey, Virgil! Met phone! Wat denkt u voor uw toekomst? Na het WK? Ja. Wat ik zeg, op dit moment ben ik echt alleen gefocust op het WK. Wat de toekomst brengt zullen we daarna zien, maar op dit moment volledig gefocust op het WK. We willen het goed doen en daar ligt de volledige focus. Oké, ik wil niet u te lang zijn. Ja. Uw salut voor Aruba, Curaçao, wanneer? Hallo iedereen, salut vanuit Qatar. Ik ben hier met Jan Poets en de eerste wedstrijd gewonnen. Blijf ons steunen en we gaan ver komen. Gefeliciteerd en God bless you. God bless you too. Thank you very much. Thank you. Okay. Sa aking reportahe di Putsi voor de Doha Qatar, tatangki na TV Direct Justice Curaçao, Apex, Tropical Bottling Company NV, Atco Aruba, Ecotech, Ceitar NV, Aruba Bank, Lotto Deporte, PF Checks, Cesar Gloria, Quick Electric. Queda pendiente para más de reportaje de Putsi voor de Doha Qatar FIFA World Cup Qatar 2022.